Rinus Michels, de Sphinx. De generaal, de man die van Jos, de amateurclub, naar Ajax kwam. Heel lang geleden om Ajax plotseling tot een grote naam te maken. Hij werd 4 keer kampioen met Ajax. Hij won 3 keer de nationale beker. In 1971 leidde Rinus Michels, de grondlegger van het moderne voetbal, zou je kunnen zeggen, Ajax naar winst in Londen. Zijn grote prijs. 20 jaar geleden overleed Rinus Michels en wij eren hem. Ik zal het nummer er ook nog bij zetten. De Philippe. Nou, de Philippe, dat is dus een opruimer. Geen bouwer. Bouwen doet hij niet. Hij ruimt alleen maar op. Hard, gemeen, je kent hem dus. Zit overal goed bij. Maar bouwen, over het algemeen niet. Raakt ook gauw in paniek. Als hij het niet meer weet, als hij het niet meer vinden kan. Als hij geen man hebt. Maar deze is dus altijd gemeen en die is het alleen maar bij gelegenheid. Het is het verschil. Shaki, deze jongen, die heeft dus een hele goede naam, maar het is toch niet zo'n grote voetballer. Shaki, jij kan alles met de bal. Als er één bij is die iets met een bal kan op die lijn, dan ben jij het, met Piet. Voor jou is er maar één ding. Je blijft net zo lang met hem bezig tot het lukt. En dan naar binnen en dan laat je hem buiten, je laat hem alle kanten uitlopen. Ja, kan dat. Je kan die bal in je voeten houden en dan kan je passeren wie je dan ook wil. Mijn heren, het enige wat ik er nu nog van wil zeggen, de conditietraining waarom die nou zo hard was en waarom er zo nou veel gedaan wordt. Ten eerste was het dus na 2 jaar, kon het wel eens. Je hebt het opgebouwd een beetje, je was er dus een beetje aan gewend. Maar dit voetbal, het cupvoetbal, en in mindere mate dus de competitie buiten een enkele wedstrijd, vraagt dus 2 kwartier geen seconde verslappen. Want elk moment van verslapping kan fataal zijn. Ja, Rinus Michels. We praten over hem met grootheden van toen, mag ik wel zeggen. Want ik was toen zelf jong. Ik ben trouwens van dit gezelschap de jongste. Dat zegt al heel veel met mijn 77. Saulo Muller, de snelste fysiotherapeut ter wereld in die tijd. Sjaak Zwart, Mr. Ajax, vindt hij zelf nog steeds. Hein Stuy, 3 keer de 0. En Klaas Nuninga, de onderwijzer. Dat waren de mensen van toen. En ze zijn er nu nog. Allereerst, wat zei jou? Dat was een film van Bert Haanstra. Die mocht zomaar filmen bij een bespreking van Michels. Dat is bijna ondenkbaar tegenwoordig. Wat weet je er nog van, Sjaak? Alles. Ja? Ik heb het net gehoord. Ja. Ja, mooier kan je niet krijgen, de woorden van Michels. Maar zoals hij het opbouwde, dat was fantastisch voor het elftal. Je hoort het, mag geen moment verslappen. Saulo, toen zat je al een tijd in zijn schaduw van Michels. Ja. Hoe herinner jij je dit? Dit herinner ik me dat hij altijd wilde dat ik erbij was. Hij zei, je weet het nooit waarom het nodig is. Maar je moet luisteren naar mijn besprekingen. Goed luisteren, want als er op het veld iets gebeurt, jij loopt het veld in, dan kan ik je wat meegeven. Dan moet je het aan de jongens vertellen. En dat gebeurde wel eens. En Klaas? Ja, naar Michels luisterde hij. Die dwong je af. Het was een autoriteit. Echt geweldig, wat dat betreft. Veel discipline. Het collectief beslist. Het eerste wat hij altijd zei. En niet individueel. Het collectief beslist. We komen er nog op terug, maar jij als jongetje uit Winschoten kwam naar Amsterdam, naar deze man. Wat zou je geschrokken zijn? Nou, ik schrik niet zo gauw hoor. En hij kwam ook uit het onderwijs, hè. Ja. Maar ik moet je zeggen, het eerste begin was nog onder Buckingham. Ja, En hij verving Buckingham. want Ajax stond onderaan in die periode. Precies, dus er was behoefte aan een andere man. En Michels heeft echt de eerste sprong naar het professionalisme bij Ajax in gang gezet. En dat was hem echt toevertrouwd. Kon jij goed met hem vinden, Hens? Ja, zeker. Maar ja, ik was als reserve aangetrokken, hè. Ja, die was de Achter eerste Gert Bals. Gert Bals, zeker. En ja, mijn taak was dan om goed te presteren tijdens de trainingen. En dat is ook aardig gelukt. Is hij eigenlijk wel bekend genoeg, vraag ik me dan wel eens af. Wij als ouderen kennen Rinus Michels, zijn heden en zijn verleden. Maar ja, kent de
de jeugd, Rinus Michels nog. Hein van der Bogert ging even een rondvraagje doen. Weet jij wie dit is? Nee. En weet jij wie deze meneer is? Nee, ook niet. Coach van Ajax. Maar dan vroeger. Wie is dit? Dit is Rinus Michels. Dat is Rinus, hè? De ijzeren Rinus. Ja, hij kent hem beter dan ik. Daarom. Michels. Ja. Rinus Michels. Wist jij het ook? Ja, ik wist het ook. Zeker. De eerste Champions League beker die Ajax heeft gewonnen? De eerste trainer was die Ajax een beetje een hele professionele club maakte. Hij ziet er wel streng uit, maar ook weer serieus. 1988, Europees kampioen. Toen wij meemaakten in 88 was het een fantastische, zachtaardige man. En eigenlijk helemaal niet de man die ons voorgeschoteld werd. Maar jij was vroeger ook een pitbull en geen aardig man. Maar nu ben je ook vrij rustig en lief en aardig. Dank je. Hij heeft ook ooit iets aan je vader gegeven. Weet je toevallig wat? Oh ja. Nee, nu, die foto's heb ik wel gezien, ja. Ja, mooi. Kampioen. Ik zie een lieve man met best wel veel winningsmentaliteit in zich. Volgens mij nog trainer Sean, getraind. We hadden niet zo goed getraind, denk ik. En toen moesten we bij hem komen naar de training. Hij zegt, Johnny van het Schip, had jij je Friese doorlopers aan vandaag? En toen keek hij naar mij. Sean Bosman, had jij je dozen nog om je schoenen? En toen liep hij weg. Een man die borst vooruit loopt, moedig is en altijd wil winnen. Ze kenden hem nog, althans de meeste. Sjaak en ook de anderen, wat terugkomt in het begin van deze documentaire, is al het woord discipline en conditie. Want het was de losgeslagen bende toen hij kwam van Jos bij Ajax. Nou, Nee. niet. Nou, doe jij maar, Nee? Klaas. Dat kun je niet zeggen. Hè? Nee, ga door. Maar het is wel zo dat hij had zeg maar een doel voor ogen. En dat was professionalisme. En dus hij heeft het begin aangezien. En toen heeft hij een beetje structuur in dat geheel gebracht. En ja, dat was aan hem dus echt goed besteed. Ja, maar ook aan jullie. Want het hielp, Sjaak. Ja, en zijn trainingen waren fantastisch. Een voetballer die wil graag trainingen hebben met de bal. Ja. Dat je steeds bezig bent. En dat had je bij hem. En niet het domme gelopen alleen maar van 5 kilometer of 10 kilometer waar je niks aan hebt. Nee, het gevoel met de bal, het kopwerk. Hij was zelf ook een uitstekende kopspecialist. Ja, je hebt hem natuurlijk zien spelen. Heb je nog met hem Ik gespeeld? heb daar met hem gespeeld. Ja, Eén ik heb hem jaar. ook nog zien spelen. Ja. Maar hij was niet zo goed met de bal, hij was goed met zijn hoofd, dat is wat je zei. Dat was hij echt. Hij kon een bal dood zo op zijn hoofd opvangen. Ja. Jij zei net dat hij ook geen echte dribbelaar was. Maar dat viel nog wel mee. Techniek had hij. En hij maakte veel doelpunten. Ik weet nog de laatste wedstrijd tegen Den Haag. 5 stuks in het mandje. Dus dat... Goed koppen, hè? Hè? Goed koppen. Nou, koppen was hij net als Henk Groot. Geweldig. Fantastisch. Maar was ik heb wel eens gehoord dat hij niet van de ijverige was in het veld. Nee, dat was hij ook. Want toen hij bij ons het eerste jaar kwam om te trainen, toen zei ik vaak tegen hem, trainer, ik heb je niks meer zien doen het laatste jaar. Maar ons laat je lopen of we net begonnen zijn. Ja. En nou ja, dan moest hij lachen. Dat vond hij altijd prachtig. Accepteerde hij dat? Dat soort op- en aanmerkingen, Klaas? Jawel. Ja, Rinus, het was een persoonlijkheid. Die kon wel wat hebben, hoor. Maar we vermeden eigenlijk ook door te zeggen... nou, meneer of wat ook. Het was eigenlijk alleen trainer. En dat was onze manier waar we hem aanspraken. Hij heeft jou nog geleerd op een andere manier te koppen. Ja. Werkelijk Nou. waar. Meestal doe je dat zo. Wacht even, Maar Sjaak, Sjaakie, die kon het hoor. Toen zo. Deze kant is dodelijk. Ja? Maar Echt. Michels leerde ons koppen. Maar je weet, vroeger hebben we met ballen gespeeld met die veters. Ja. Als je die in je gezicht kreeg, had je zo'n stream meer. Dat heb ik 1 keer gehad, toen dacht ik, nou, ik buk wel. Dus ik bukte die wedstrijden erop. Dan kreeg die rechtsback hem zo in zijn gezicht, zo bom. En dan werd ik helemaal verrot gescholden door. Maar zo begon het koppen. Maar jij hebt dat werken aan conditie,
aan kracht, mentaliteit. Dat heb jij natuurlijk als vertrouwenspersoon. Dat was je toch wel, hè? Ja, Vertrouwenspersoon. helemaal. Heb je meegemaakt? Hij belde me elke vrijdagavond op om te bespreken wie zijn fit, wie zijn niet fit, wat doe je eraan, wat moet er gebeuren. En toen Michels nog niet bij Ajax was, toen kwam ik bij Ajax na de training en eigenlijk een beetje rustig aan. Maar toen Michels kwam, toen zei hij, ik wil dat jij voor, tijdens en na de training hier bent. En niet meer als het de spelers of jou uitkomt. En dat begon voor mij dus al heel professioneel. Ik was er altijd. En ook voor de wedstrijden. Sjaakje en ik waren altijd als eerste in de kleedkamer. En nooit tijdens, als iedereen binnenkwam, altijd ruim van tevoren. Ja. En wat heb jij er meegemaakt van die conditionele aanpak? Moest je hard werken bij hem? Ja, natuurlijk keihard werken. Maar als je nou van Telstar komt en je komt dan bij Ajax spelen, dan wil je wel voorop lopen. En dat probeerde denk ik ook te doen. Maar ja, dat lukte niet altijd, want er waren Gerry Muren en nog een paar jongens. Die liepen kilometers voor. Ja, nou, niet kilometers voor. En daar kwam ik er vlak achteraan. Ja. Michels was natuurlijk een docent op de dovenschool, hè? En die had een luide stem. Dat die doven hem ook nog eens een beetje konden horen. Ja. En zo sprak hij ook de spelers toe. En dat was fantastisch om te horen. Maar dat was die onderwijzer, dat was jij ook, hè? Je hebt ook heel eigenwijs voor de klasse staan met zo'n stok, hè? Nou, maar toen waren we nog semi-prof. En juist dat proces is dus fantastisch geweest. Dat je zegt, ik moet van die semi-profs, moeten we profs maken. En dat was in handen van hem. Die is mooi, hè? Ajax wordt kampioen. Dit ben jij. Ja, en wie was het leidervoorwerp? Dat vroeg ik dan aan de kinderen. Ja. En dan zeiden ze, ja, er komt maar één, hè? Feyenoord. Ja, zo ging dat. Ja. Maar, maar je hebt hem alle vier, vele anderen ook, zijn ontwikkeling ook meegemaakt. Want we hebben het meer over discipline en conditie, maar hij heeft ook een tactische ontwikkeling meegemaakt als coach, toch? Ja. Nou, en ook wat Michels ook deed, die ging met ons naar andere Europa Cup wedstrijden. Alleen maar om te leren. Dus dat konden zien, die semi-profs van Ajax, die profs moesten worden. Om op een zeker moment je aan te passen aan dat hoogste niveau. Was hij dan onaangenaam, Michels? Nee, vond ik niet. Ja, hij was autoritair. Het was natuurlijk was niet hetzelfde? Geen makkelijke man. Nee. En als hij dacht, dat is goed voor ons elftal. Bijvoorbeeld, dan liet hij ons aan de kust overnachten op zaterdag. En dat wilden we helemaal niet. Dan moesten we een beetje voetbaltennis doen. En dan eten. En dan moesten we op zaterdag dus daar speciaal komen. Waren we totaal niet gewend. Maar hij zag het in Italië. En als Italië deed, dan voetprofs. Want die waren succesvol. Dan moeten wij het ook maar. Ja. Nou, en zo ging dat dus. Nou, en toen zeggen die boys ook, Klaas, vraag hem nou eens op maandag. Waarom doe je dat nou? Nou, wij staan met een groep. En ik zeg, Michels, het zou denk ik heel goed zijn als je uitlegt waarom dat wij al op zaterdag samen moeten komen. We vinden dat vreselijk. Weet je wat hij toen zei? Dat komt nog wel, Klaas. Elke ochtend trainen de contractspelers van Ajax onder leiding van Rinus Michels. Zijn gevarieerde oefenstof is gericht op het onderhouden van techniek en conditie en op verbetering van de tactiek. Meneer Michels, ik heb u eens horen zeggen, technisch moeten voetballers robots zijn. Wat verstaat u daaronder? Nou, daar zou ik alleen maar bij willen toevoegen dat het is dus technisch, maar het is dus ook conditioneel. En daar bedoel ik alleen maar mee dat er dus week in week uit dus veel tijd besteed wordt qua training aan deze twee elementen. En die training is dermate intensief en die intensiviteit die is dus nodig, wil het enige zin hebben. Dat de spelers dus op punten komen dat ze dus hun denkvermogen moeten uit gaan schakelen. Dat ze dus eigenlijk overschakelen op alleen nog maar iets automatisch doen. Hè. En dat versta ik dus onder robot. Ik weet nog hoe dat kwam. Hij heeft spelers ontdekt. Die gingen in Amsterdam uit. Op het Rembrandtsplein. Ja, en die zaten in een club.
En daar is hij zelf op wacht geweest. Toen Cruijff hoorde hij dat Cruijff daar ergens was op zaterdagavond. Toen is hij daar zelf op afgegaan. Dat heb hij de kop ingedrukt. En later heeft hij Grijzenhout gestuurd. Han Grijzenhout. Samen met zijn vrouw gegaan. En wie vindt hij daar in de Sound in Amsterdam? Ruud Krol. En die zegt nog op een gegeven moment op een leuk stukje muziek op een gegeven moment tegen Grijzenhout zijn vrouw: zullen we even een dansje maken? Ja. Nou, dat was natuurlijk verschrikkelijk. Je mag ook niks. Naar huis. Nee, je mag niks. Nee. En dat voor een man die eigenlijk van een amateurclub kwam. Nee, hij kwam van een amateurclub. Jos. Tegenwoordig Jos Watergasmeer geheten. Maar Ruud Surendonk heeft ervaring met Michels bij Jos. En ging samen met de voorzitter van toen terug naar die tijd. Michels altijd was het idee van er moet getraind worden. In welke weersomstandigheden, zelfs in de sneeuw. En als we niet wilden, dan gaf hij het voorbeeld. Dan ging hij in zijn korte broek, klom hij over het hek en dan ging hij ons naar binnen schreeuwen. Meestal vind ik inderdaad dat Michels ons voetbal heeft bijgebracht. Dat je niet alleen maar een beetje moet bezigen, maar ook moet weten wat je aan het doen bent. Welke Michels had u liever? De Michels bij Jos of bij Ajax? Nou, het liefst de Michels bij Jos, vanwege het feit, je kon wat tegen hem terug zeggen, want ik noemde hem Ome Rinus. Ja, en dat kon je bij Ajax niet maken. Hey, goeiedag. Alles goed? Ja. Ja, fantastisch. Oké, leuk Terug dat je ontmoet hebben. naar het verleden. Het verhaal is dat Rinus Michels kwam, dat hij het eerste, tweede, derde en de A1 trainde. Ja. En het eerste jaar werden ze allemaal... Ja, het tweede jaar. Het tweede jaar werden ze allemaal kampioen. Ja. Eigenlijk heeft meneer Michels al die successen ook een beetje aan Jos te danken. Ja, Zonder meer. Ja, hij heeft ons nooit bedankt. Maar... Nee, daar was hij toch niet zo goed in. A was de feestfiguur in de afloop. En vandaar ook zijn zangkunsten. En verder kon hij alleen maar praten als hij een beetje een slokje op had. Want ik heb met hem meegemaakt dat ik hem met een slokje naar huis gebracht heb. En ja, en dat jenever omstreven wat mij verteld is dat hij vond dat het nog wel losjes ging allemaal op Jos. En dat het wel wat strakker kon. Ja, Jos werd jenever omstreven. Dat bedacht hij, omdat hij vond dat het te losjes was. En hij lustte hem zelf ook, geloof ik. Dus, Trainer, je mag het veld niet op. Oh, bepalen jullie dat, zei hij dan tegen de gemeente. Ik ga het veld op, want ik ben de trainer, jij bent toch geen trainer? Nee, maar wij mogen zeggen, we doen de deur op slot. Nou, dat doe je wel, maar ik klim over het hek. Nou, dan klimmen we met z'n allen klommen over het hek. Ja, hij zei, het moet altijd getraind worden, in welke weersomstandigheden. hij had toch wel succes met Jos. Hij speelde toen hoogste amateurniveau en het werd gewoon kampioen. En Ajax kwamen naar zijn trainingen kijken bij Jos. We kregen oefeningen, daar hadden we nog nooit van gehoord. En veel individuele oefeningen, veel conditie, veel lopen en ook veel in positiespel. Dat je in aangeven, kaatsen, noem maar op, alles wat je nodig hebt. Maar dan niet eventjes, maar hoog tempo. Het was nog niet de generaal bij Jos. Nee, verre van. Dat is echt daarna pas, ik denk zelfs Nederlands elftal pas dat het gekomen is, die naam. De generaal. Ja, nee, bij Jos was het inderdaad Ome Rinus. Ome Rinus, wie van jullie zei Rinus of Ome Rinus? Trainer. Trainer zeiden we. Trainer, hè? Ik zei Rinus. Meestal was het meneer Michels, hè? Jongens wel. Wij zeiden trainer. Ja? Want er was altijd een zekere afstand tussen hem en tussen spelers en staf. Maar hij kon ouderwets zijn, althans dat zeg ik nu. Want het was wel een boetepot. Je had een behoorlijke boetepot in die tijd. Johan was kampioen. Cruijff. Ja? Ja. Wat dan? Nou, die kreeg af en toe wel eens een boetetje. Ik kan er wel een paar vertellen, dat is misschien leuk. Ja. Wij pokerden altijd voor dat we gingen slapen. En dan waren we in trainingskamp. En dan had je vaste ploegjes, daar zat ik ook altijd bij. Maar op één keer zei hij, jongens, geen gesodemieter, geen gepoker, allemaal rusten, dit en dat. Nou goed, afspraak. Maar ja, je weet hoe voetballers zijn. Beetje eigenwijs. En op een gegeven moment toch kaart op een kamer. Mannetje of 4, 5.
En Michels kwam zo langslopen om even te kijken. En die hoorde plus 30, plus 40. Die dacht, hé. Nou, 4:15 moesten we opstaan. Nou, toen zag je ze 1 voor 1 eruit komen. En dan hoor je en 500. En 500. En 500. Dus ja, daar was hij een meester in. Hè. Dat ontdekte hij heel snel. Ja. We moesten uitlopen. Op maandag was dat uitlooptraining. Even in een warme bad en in de sauna. En Johan die kwam niet opdagen, die was er niet. Nou, daar had... Michels had een A4'tje gemaakt op de administratie en dan was met Johan Cruijff 500 gulden boete. Maar Johan, die moest 2 winkels openen. Dan kreeg je per winkel 1500 gulden. Dus hij zegt, hij lachte erom, Johan Cruijff. Ja, dat gebeurde ook natuurlijk. Hè. Maar aan het einde van het seizoen gingen we om de boetepot spelen van Johan. Hebben we allemaal met elkaar afgesproken, hij mag niet een dubbeltje verdienen. We gaan echt tegen hem in. Dus hij won geen partijtje. Hij heeft niks gewonnen. Hè? Want we gingen ervoor knokken om dit geld te winnen. Oh, die ontwikkeling, Sjaak. 65 bijna degradatiekandidaat. Ja. En daarna het kampioenschap. Dat is een razendsnelle ontwikkeling geweest. Komt er van de trainer of wat komt er van het feit dat er goede spelers werden gehaald of waren of kwamen? Er kwamen een paar goede spelers nog bij. Maar ondanks dat speelden we... Gert Bals, kan ik me herinneren, die was er al. Henk Groot? Henk Groot. Ik noem mijn trainer toegevoegde waarde. Echt door Pietje, Johan, maar bij de achter ook Subi, Duivenbode. En Bals is toegekomen. Ik wil maar zeggen, dan heb je al over een stuk of 5 nieuwe spelers. En eigenlijk vanaf het eerste moment, Sjaak, was het compleet, dat elftal. En hebben we gepresteerd. Dus je hebt toch echt de goede spelers nodig om te kunnen presteren. Ja, dat is ook zo. Dit de relativering. Nou goed, het eerste jaar was het kampioenschap. Kijk maar wie dit allemaal zijn. Ik probeer te herkennen. Nou, Sjaak, dit ben jij, hè? Volgens mij zit hij erin. Ja, maar volgens mij is dat Eddie PG, ex-Ajax in de goal bij Feyenoord. Cruijff? Ja. Met 7. Hop. Boom. Ja, die goals vielen maar echt als rijpe appelen toen. Hè? Ja. Ben jij dit, Klaas? Ja. En Johan weer. Mooi dat jullie altijd, als er beelden worden vertoond, oude beelden, dat iedereen stil gaat zitten kijken. Ja. Dat je denkt van, ben je iemand die nog thuis in Baren nog steeds naar oude beelden gaat zitten kijken, of heb je dat helemaal gehad? Beelden niet, nee. Sjaak wel hoor, die doet het nog iedere dag. Nee, beelden niet. Nee. Ik kan ze wel vertellen, maar... Maar ik weet, zijn ik kan heel- het zo voor de geest halen. Bepaalde wedstrijden. Waar hij zegt, PSV 5-0. Ja. 2 goals, ben ik zo. Kijk, dat soort dingen. Dat is toch bijzonder na 60 jaar. Ja. Dus het heeft iets betekend voor je. Ja. Nou ja, voor het voetbal ook. Want dit was de aanzet tot eigenlijk wel een verandering van het voetbal in Nederland. Of is dat te overdreven gesteld? Nee, ik denk het wel. Het was echt... Maar dat komt natuurlijk ook omdat je van semi-prof naar prof gaat. Dus de frequentie van de trainingen en alles. Dus of op zijn gebied, fysiotherapie en dergelijke, een psycholoog. We kregen een looptrainer, weet je nog, Sjaak? Ja. Kees Koppelaar. Ach, zeker. Ik wil maar zeggen, Ja, goed. het paste allemaal in het plaatje wat Michels voor ogen had. Kijk, Maar wacht even, ik weet niet of het waar is, maar die psychologen hebben jullie toch nog wel enigszins in de maling genomen met elkaar, of niet? ja, zeker in de Dat kleedkamer. lukte wel, In ja. de kleedkamer, hè. Dat was de sterkste. Sjaki en Johan. Johan, jij bent Sjaki. En Sjaki, jij bent Johan. Rollenspel. Rollenspel. Nou, wat wij Twee lachen. knoppen papier. Dat was niet normaal weer. Prachtig. Ja. Schitterende herinnering. Ja, je bent er ook beter van. Maar dat telde niet echt. Ja, dat maakt er niet uit. Maar we hebben gelachen, hoor. Godverdomme. Maar goed, dan ga je Europa in, hè? Een nieuwe ervaring. Ja. Als ik zeg 7 december 1966, Ja, Liverpool. Liverpool. De Thuis. mistwedstrijd. Thuis. Olympisch Stadion. Historisch. Ja.
die het gemaakt heeft. Als ik me niet vergis was het een doelpunt van de invaller de Wolf. Zwart nog steeds. Kans. Klaas. Oh! Nuninga en een doelpunt. Nee, Zwart. Nog een Zwart. En Nuninga. En het is een doelpunt. 3-0 voor Ajax. Prachtig gedaan. En een doelpunt van Nuninga. Ah, dat is geweldig. Dus doen die bal houden nog. Ja! Met 3 doelpunten. Ja. Ja, dat was mijn leermeester Herman Kuiphoff die het commentaar deed. Het verhaal gaat dat jij wat eerder het veld bent afgegaan tijdens deze Ja, miswedstrijd. het stond 3-0 en ik hoorde een fluitje. En ik dacht, nou, dat is rust. Je kon niks zien. Dus ik liep het veld af en in de catacombe meneer Hordijk achter me aan. Jacques, wat ben je aan het doen? Ik zeg, het is rust. Nou, zo kom je daar naar bij. Dus ik ren terug. Ik ga het veld in. Ik weet niet of er beelden van zijn. En ik krijg de bal van Benny Muller. En ik passeer 3 van die Engelsen. Die liggen er nog trouwens. Voorzet. En een doelpunt. 4-0. Ja. En nu kunnen ze nog zo geroutineerd en laconiek doen, die Engelsen. Maar u ziet het, ze worden knap overspeeld door dit Ajax. Zwart. Prachtig gedaan. En een doelpunt van Nuninga. Ah, dat is geweldig. 4-0. Dat was de tijd dat heel Nederland geen sentimenten kende. Die was voor Ajax, want die speelde hoog. Of voor Feyenoord, die speelde hoog. Of voor PSV, die speelde Europees voetbal. Want dit was een kippenvelwedstrijd voor heel Nederland. Ja, inderdaad. Omdat niemand zelf... Nee, ik stond op de perstribune, maar ik kon de helft van het veld zien. het veld, ja. Ja, dat was een waanzinnige ervaring. Ja, fantastisch. Ongelooflijk. Maar ik vond de uitwedstrijd ook ongelooflijk. Hebben we ook goed mooi. gespeeld. Toen hebben we toch echt daar 2-2, hè? Ja, zeker. En als ik moet zeggen dat vond ik voor een uitwedstrijd met die Engelse prof die toch kampioen van Engeland waren. 5 mensen in een Engels elftal. Europa Cup Die hebben ze hebben gewonnen. toch echt easy hebben 2-2 gespeeld. Ja, we stonden 2-1 voor. Ja. En toen maken ze een buitenspeldoelpunt. Roger Hunt. Zeker. Maar we dachten, nou ja, maakt ook niks uit. 2-2 is ook mooi. Weet jullie de wedstrijd nog in Madrid? Ja. Real Madrid-Ajax, 67. Ja. Die beelden hebben we ook. Kijk maar wat er gebeurt. Zoals u weet vliegen wij naar Madrid en de vlucht zal ongeveer 3 uur en 20 minuten duren. Wat doen voetballers als ze niet spelen? Spelen ze toch? Ja, dat klopt, ja. Zijn er ook over bezig? Amsterdam is hier in de minderheid, maar niettemin duidelijk aanwezig. Gento staat vrij, let op. Een schot en een doelpunt. 1-0 voor Real Madrid. Enfin, dat hoort u wel. Vrije schop. Kopbal van Groot. En een goal! De normale speeltijd is voorbij. Net als in Amsterdam is de stand 1-1 en dat betekent verlenging. Maar eerst een paar minuten rust en verhevigde concentratie op die extra speeltijd van 2 maal een kwartier. Daar gaat Real. Dat wordt gevaarlijk. Veloso alleen, Veloso een schot en een doelpunt. Ja, het liep niet goed af, die wedstrijd. Nee. 2-1 verloren in verlenging. Maar als je... We hadden een aanval, toen het 1-1 stond, werd het thuis 1-1. We maken een combinatie en Piet Keizer krijgt vlak voor de goal de bal. En die kan hem zo intikken, maar die deed net alsof hij schoot. Dus die keeper die dook en die lag in die hoek. En Pietje trok hem voor naar Johan, 2 meter van de goal, leeg goal. En Johan schoot hem zo in de handen van de keeper. Die lag in die hoek. Anders winnen wij met 2-1. Dan zitten we nog een finale. Ja, nu was het Veloso die de winnende goal maakte. Ja. Maar goed, dit was ook een formidabele herinnering. Ja. Je hebt het net over Anfield, Liverpool, maar Bernabeu, Real Madrid ja. telt ook mee, hè? Tuurlijk. Blessure voor Gert Bals. Verzorgd door Salo Muller. Het bijna vertrouwde beeld, als we teruggaan in de tijd. Sjaak ligt, Salo masseert. Ja. Hij was wel altijd de eerste die ging liggen, hè, Salo? Absoluut. Ja?
Sjaak was altijd als eerste. Wij waren altijd als eerste in de kleedkamer voor de wedstrijden. Ja. En dan kleedde ik me om, hij, en dan ging hij liggen. Ja, hij woonde ook het dichtst bij het stadion, hè? Ook dat. Ja. Waarom was hij als eerste? Ja, dat is zo gegroeid. Ja, ik had het langste werk met hem. Ja? Ja. Hij werd echt helemaal gemasseerd. En er mocht niemand tussenkomen, Sjaak? Nee, echt niet. Hij heeft het afgedwongen. Ja. Ook nadat ik bij Ajax weg ben gegaan, is hij nog jaren bij me geweest. In de praktijk? Elke vrijdag. Ja. 11:30. Totdat hij gestopt is. Totdat ik gestopt ben, ja. En ik moet eerlijk zeggen, hij ziet er nog steeds strak uit. Hè? Ja, dat is via mij te Dat komt door die massage. Ja, absoluut. Had je mij niet kunnen behandelen. Maar die benen zijn de voetbalbenen van Jacques Lazzaro. Hè? Ik heb natuurlijk ook veel geluk gehad. Geen blessures. Nee. Heel weinig. Heel weinig. Ja. Omdat er niet zoveel duels aangegaan werden natuurlijk. Nou, die ging ik wel aan. Maar niemand kon het winnen. Nee. Was hij een Je speciaal? moet slim spelen, hè? Hè? Slim moet je zijn. Ja. Johan had dat ook. Liep ook weinig. Klaas ook. Dat is iets speciaals. Want je hebt spelers die om de 2-3 weken zijn ze geblesseerd. Nu ook, hè? Die doen tackles. Dat je denkt, nou, wat kan ik ermee winnen? Ja. En daar gaat het om in voetbal. Als je daar zo ligt, training na training, wedstrijd na wedstrijd, dan krijg je een aparte band met Saulo, hè? Ja, tuurlijk. Wat heb je hem allemaal toevertrouwd? Ja, Saulo wist precies hoe ik ging spelen. Hij praatte me dus echt de wedstrijd in. Ja? Absoluut. Hoe dan? Nou, met goede woorden. Je kent het. Je weet het net als Michels net. Is toch een goede stimulans. Maar ook persoonlijke dingen, vertrouwelijke dingen, privé dingen? Nou, dat hadden we ook wel, ja. Als het zo uitkwam, wel. En wat ik heel leuk vond altijd bij Michels, als we in de warming-up bezig waren, dan kwam hij altijd even kijken, hè, als we voor de wedstrijd. En dan liep je langs en dan speelden we tegen Willem II of NEC. Zei ik, trainer, 2 stuks vandaag. Heel vaak gebeurd. Dat wou ik nog even vertellen. Ja, hij is nooit aan bescheidenheid ten onder gegaan. Nee, maar dat moet ook niet. Nee. Nee, absoluut niet. Ja, het was zo. Echt. Je hebt de vogels van allerlei plamage op die tafel gehad, hè, waar hij nu ligt. Hè? Ja, Ja. alle spelers van Ajax, Ja. maar ook andere spelers hoor. Uit andere categorieën. Ja. Ah, Hoe ben jij dit vak gerold? Want zonder al te vet terug te gaan, kom jij natuurlijk uit de Tweede Wereldoorlog vandaan. En toen moest je alles gaan opbouwen. Je was 11 jaar. Je was nooit op school geweest? Nee. Ik wilde dokter worden. Maar ja, gezien mijn opleiding heb ik dat nooit kunnen doen. Toen zei mijn pleegmoeder na de oorlog, want mijn vader en moeder zijn in de oorlog in Auschwitz omgebracht. Ja. Die zei, als je nou eens heilgymnastiek en massage gaat studeren, dan word je een klein beetje dokter. Doe je ook een witte jas aan en dan ga je mensen lesgeven en masseren. Nou, zo ben ik erin gerold. En toen was mijn leraar, dat was Jan Rodenburg. En die was de masseur van Ajax. Ja. En die zei, jij kan goed masseren. Wil je met mij naar Ajax? Nou, een Amsterdams jongetje, mij naar Ajax. Was toch geweldig. En ja, dat klikte met de trainers en zeker met de spelers. En zo ben ik dus 14 jaar, 15 seizoenen bij Ajax geweest. Ja. Oktober 72 ben ik weggegaan. Ja. Er zijn fysio's, Saulo, die wel eens als vertrouwensman van de coach dingen doorvertellen aan de coach om hem van alle zaakjes op de hoogte te houden. Deed je dat ook? Nou, misschien ben ik daarom wel, als ik het een beetje mag zeggen, populair bij de jongens geweest. Ik heb nooit iets doorgegeven aan de coach. Ik heb hoogstens een keer gezegd, hij is nog wel geblesseerd. Maar of je kan spelen, moet je met de speler overleggen. Maar ik heb nooit, en de jongens hebben mij wel eens wat verteld hoor. En dan dacht ik wel eens, zijn er een mindere wedstrijd? Moet ik nou tegen Michels of tegen Buckingham of tegen Pepe Groeven zeggen, zo en zo, heb ik nooit gedaan. Heb je wel eens kunnen beïnvloeden, Michels? Ik heb Michels wel eens beïnvloed, ja. Dus, absoluut. Ja. Hoe dan? Sjaak had in die tijd dat hij slecht kon slapen. En dan was Michels, die zei wel eens tegen mij, wat was het nou weer met Sjaakie? Moet je weer met Sjaakie gaan praten?
Ik zei, ja, luister nou, het is nodig, ik moet met hem praten en bemoei je er even niet mee. Het komt altijd goed. En die dingen heb ik wel eens gedaan. Mooi, hè? Mooi beeld. Ik zal je één ding nog vertellen. Ik heb jongens wel eens, ook Shaki, die waren ze zenuwachtig voor een wedstrijd. En dan zei ik moet je niet niemand vertellen, ik heb iets heel goeds voor je. En dan nam ik in die tijd een APC'tje, nu is dat een paracetamol. Dat deed ik door de helft. En zei ik, Sjaak, innemen, tegen niemand vertellen. Moet jij eens kijken. En beer van een wedstrijd kwam door dat APC'tje onder andere. Dat had ik tegen Celtic thuis. Moesten tegen Celtic spelen. We hadden eerst tegen Nendori Tirana gespeeld. Ja. Daar in Albanië. Toen tegen Celtic. En ik was zo zenuwachtig voor de wedstrijd. Ga maar naar Zalo en dat heb je me een aspirintje gegeven. Ja. En dan zegt, nou, als je dit inneemt, dan is er niks aan de hand. Ja, een berenwedstrijd. Ik zeg, wat was het, Zalo? Hij zegt, een aspirintje. Ja. Het geheim van Salo Muller. Ja, dat is het geheim. En de kans voor Cruijff. Het is een doelpunt. Zeer onverwacht. Een doelpunt van Johan Cruijff. Al die ingrepen leiden tot verdere professionalisering en succes. Laten we nemen, je hebt er al een beetje aan gerefereerd, de drieluik, want het was het, tegen Benfica. Waarbij in de sneeuw werd gespeeld in Amsterdam. En Ja. volgens mij werd 3-1 verloren. Ja. Nou, ik weet wel zeker. Ja, 3-1, 1-3. Ja, toen wel een wedstrijd uit. Komen daar in Lissabon komen we aan. Dan zijn we naar 20 kilometer buiten Lissabon zijn we naar een plaats gegaan in een hotel waar we ons konden voorbereiden op die belangrijke wedstrijd. In Portugal was het prachtig mooi weer en was prima. Die sneeuw, die waren we vergeten. Toen zegt Michel s'avonds na het diner, die zegt, mannen, er staat straks een bus voor de deur. Allemaal je paspoort meenemen, want we gaan naar een casino. Nou, toen zitten we even, wat is dit nou? Nou, we zijn naar het casino gegaan. Allemaal met de bus Vasovic en Piet Keizer. En zelfs Johan Cruijff. Die wonnen 800 gulden wonnen die, in het casino. Dat was wel lekker meegenomen. Toen moesten we de wedstrijd in. En dat was op dinsdagavond. Moesten we trainen in Stadio de Luz. En zo'n training duurde dan ongeveer altijd een uur. Ongeveer. Zegt Michels na een half uur. Inpakken, ballen bij elkaar, we gaan naar binnen. Want ze schoten de ene naar de andere bal schoten ze erin. Dat was fantastisch getraind, zei hij. En dat moeten we vasthouden voor morgen. Nou ja, en de volgende dag staan we met 3-0 voor. Ja. Wij komen de tweede helft komen we in de kleedkamer. Dus iedereen die verwachtte wel een complimentje van meneer Michels. Nou, we kregen nog een dubbele portie eroverheen. Dat we niks konden. En we gaan het veld in. Nou ja, het werd 3-1. Ja. Ik herinner me nog dat Michels plaatsnam op een hele merkwaardige positie. Weet je nog? Op zo'n stenen heuveltje. Hij ging op de dugout zitten bij die wedstrijd. En, hier, die beelden. Ja, klopt. 3-1 verloren thuis, kansloos in Lissabon en hij ging daar zitten. Ja. En toen gingen we naar Parijs. Stade de Colombe. We Stade de Colombe, beslissingwedstrijd. Ongekend. 3-0 winst in de beslissingwedstrijd in de verlenging. Niet te geloven. Ja. Geweldige tonelen toen in die tijd. Dus, de definitieve doorbraak? Ja. Voor in Europa bedoel je? Ja, dat was het zeker. Ja, ze waren 10 jaar ongeslagen bijgevuld. Ja. En toen kwam na deze wedstrijd de eerste finale in Bernabeu. Dat was ook mijn eerste finale trouwens. En het stadion was niet vol, het leverde de volgende beelden op. Prati. Die houdt de bal, geeft dan een hakje achterwaarts, dan komt de schot van buiten de strafschop. Goal! Een prachtig doelpunt. Prachtig doelpunt van Sergio Prati. Salo. Vazovic, schot, goal! 3-1! Prati loopt daar rond en het komt in van Verder en een goal! Een 3-1! Ja, dit is mooi. Moet je kijken hoor. Moet je kijken hoe mooi. Kijk. Hoe mooi. Ja. Ja. Nooit meer wat van gehoord. Nee.
Ja, daar ik moet aan van Dick van Rijn bij de beelden in kleur. Als wij de eerste kwartier waren wij veel sterker. 2 doelpunten maken, Ja, dat is het ook. dan heb je een andere uitslag. Wij Ja, maar- waren en echt waar, wij Zoals hadden jij absoluut dat moeten hij een scoren. Europa Cup of 10 gewonnen, Sjaak, als ik het zo terugroep. Ja. Nee, we hebben verloren. Ja. Maar wij moesten voorstaan. Ja. We hadden een paar kansen. Johan moest weer scoren, vriend. Ja. Ja. De derde keer dat je Cruijff... Ja, daar kan ik niks aan doen. Hij was de allerbeste, echt. Was mijn vriendje. Maar dat neemt niet weg, dat kan toch gebeuren? Voorafgaand aan deze wedstrijd hebben we een grote discussie gehad. Weet je nog, jongens? En dat kwam op een zeker moment dat Michels dus met spelers eigenlijk geen rekening hield wat hij voor tactiek wou bepalen. En zij hadden succes gehad met Inge Daniels. Hebben ze 4-2-4 gespeeld. En 2 wedstrijden tegen Benfica. Dus succesvol. Toen komen we tegen AC Milan. Hebben we voor de wedstrijd, minimaal een uur, hebben we met hem gesproken dat het riskant was om op het middenveld 2 spelers te hebben tegen AC Milan. Met Rivera. En dat is ook de enige keer dat ik me herinner dat er met Michels ooit een dispuut is geweest. Je hebt het wel meteen verbruikt toen, hè? Ja, maar daar kun je niks aan doen. Ik bedoel, dat het ten koste ging van mijn middenveldpositie ten opzichte van Inge Daniels in de spits. Dat is een keuze voor een trainer. Ja. Maar daarom kun je het er wel niet mee eens zijn. Hoe was jij toen jij door Michels aan de kant werd geschoven? Ja, ik vond het asociaal. Punt. En dat moet je dan zelf zeggen, vind ik. Rinus, kom eens vertellen. Ja. Heeft hij nooit gedaan. Ja, dat is altijd pijnlijk als je daar overkomt. En zeker 10 dagen voor het einde van de transferperiode. Ja, dan zeg ik, jongens, ga je zo met een speler om die 5 jaar 88 goals scoorde. Dat was ook Michels. Ja, daarom. Ja. Dus, zo heb je allemaal natuurlijk de plussen en de minnen. Maar ja, dat is altijd pijnlijk. Ja. Dat is duidelijk. En toch is jouw herinnering positief, dus je bent dus niet rancuneus. Nee, maar zo zit ik ook niet in elkaar. Ik heb groot respect voor Rinus Michels. En heeft de Ajax van semi-prof naar prof en meer gebracht. Ik denk dat ze daar de beste man mee hebben gekozen die ze konden hebben. Dit was de opmaat tot het eerste grote succes. Ja. Dat eindigde wel in Londen. Het is schitterend weer. Het veld ligt er grandioos bij. 40.000 Ajaxiden hier op Wembley. Het is ongelooflijk. Het is Cruijff. Bal voor Hulschop. Hulschop naar Keizer. Dat deed hij mooi. Dat wordt hem. Keizer buitenom. Kijk, zeer komt goed. hij. Prachtig ingekopt is het doelpunt. Ja. Keizer gaat buitenom. En zet scherp voor. En daar is Van Dijk en die kop schitterend in. Een juweel van een goal. En op het ideale moment in de 5e minuut van deze wedstrijd. Een geweldige ruggensteun voor Ajax. 1-0, Dick van Dijk. Je mocht maar 2 wisselen, wisselt hij er 2 in de rust. Ja. Nico Reinders en jou? Ja. En dat hij mij, dat was echt een... Sjaak, de overlevering heeft... maakt niet uit. Nee, het maakt er wel uit, want je bent er heel lang boos over geweest. Ja, tuurlijk. Een jaartje of 10. Nee, kijk, ik kan me voorstellen, als ik een keer slecht speel, dan kan je wisselen. Maar ik speelde goed in die wedstrijd. Ja. Alleen we moeten met de rust 3-4 voor staan. Ja. Maar ja, als dat niet gebeurt... Want toen ging je 2 man wisselen. Je kent er niet met een Europa Cup finale 2 man gaan wisselen. Dan heb je geen wissels meer. En Pietje Keizer was ook nog geblesseerd. En we worden heel gelukkig door... Dick van Dijk. 2-0. En Ariaan. Mooie kopbal. Zeker, die beelden komen zo. Maar waren er toen al scheurtjes in de kleedkamer in dat jaar of niet? Nee joh. Nee, jongen. Nee? Nee, dat niet. Nou, dat was wel een oud gebouw. Ik heb ook eerlijk met hem gesproken. Wembley Stadion, dat was heel oud al. Ja, scheurtjes. Ja, nee, ik begrijp hem. Ja. Je hebt het wel
volgens mij een jaar later met hem uitgesproken. Ja, klopt. Hoe Heb ging je dat dan? toegegeven, hè? Wie? Deed hij ook niet gauw, Rinus? Nee, dat is niet. Hè? Wat gaf hij toe? Hij gaat nooit toe. Nee, dat is heel moeilijk. Dat hij verkeerd had gehandeld. Ja. Maar die cup moest hij winnen voor zijn naam. Zeker. En dat begrijp ik. Ja. Dus, maar dan moest hij niet zo wisselen. Want voor hetzelfde ga je de boot in. Het werd toch eens 2-0, dat werd u al net gezegd. Daar waren we ook blij mee. Oh, ja. Jij ook? Ja, natuurlijk. Oké. Ik wil wel winnen. Hij moest wel Nico Reijers wisselen. Ja. Want die kreeg een licht Ja. hartinfarct. Hartinfarct, ja, dat klopt. Ja, Dat was dramatisch. Ja. zeker. Er zit Ruud Krol. Ruud Krol. Ruudje. Ja, die heeft feest hoor. Gebroken pootje? Ja. In het gips. Kruijf. Heel handig het schot van Haan en het is een goal! 2-0 voor Ajax. 2-0 voor Ajax. Arie Haan uit Winschoten. 3 minuten voor tijd. 3 minuten voor tijd. 2-0 voor Ajax door Arie Haan. Vasco. In Amsterdam. Rondrit. Ja, dat is mooi. Was dit de wedstrijd waarbij je dat weddenschap met Michels afsloot of niet? Ja, dat was, we hadden tegen Feyenoord gespeeld. Dat was op zaterdagavond. Dat was in het Olympisch Stadion. Vrijdagavond 1-3. Ja, Piet Keizer werd er in 10 minuten uitgeschopt. Die had het als Klopt, ja. enkel. Want daarom zei Sjaak Ja. ook net dat hij geblesseerd was. Ja. Want woensdag moesten we daar spelen in Wembley. En ik kwam ver mijn doel uit omdat Feyenoord steeds in aanval was. En wij probeerden toch een doelpunt te maken. Want we komen die wedstrijd met 1-0 voor. En toen kwam Feyenoord en die gaven dieptepasses. Van Haan en Jansen die erin stonden, die gaven dieptepasses. En dan stond ik steeds te corrigeren daar achter in de achterhoede. Toen zegt Miels tegen mij, en is met die finale moet je niet zo ver uitlopen hoor. Want dat kan levensgevaarlijk zijn en dan kan je doelpunten tegen krijgen. Ik zeg, nou, dat zal ik onthouden, dat is goed. Dat heb ik ook niet gedaan natuurlijk. Maar ja, heb ik de 0 gehouden. Toen zegt hij, dan mag je de laatste wedstrijd tegen Go Ahead Eagles. Dan mag je mee voetballen in de spits. Zeker weten. Nou, ja, dat Kost was een ook, zuurbier een knie. Ja, dat was ook een fiasco, want dat was niks. Nee, was het voor mij 4-0 of 4-1 Nederland. Ja, voor we hebben er beelden van. En dan sta je hier als veldspeler. Sta je We waren dat. ongeslagen in het jaar. Je ging gewoon in de spits spelen, man. Iedereen stond op een andere plek. Ja. Weet je het niet klaar? Oh, was je... Nee, dat was ik niet meer bij. Door het Mons. Ja, hij schopte zuurbier een knietje. Ja. Nou. Het is waanzinnig dan. Maar we hebben eerst cadeau gehad. Dat zou tegenwoordig echt niet meer kunnen, Heinz. Hè? Dat je dan zegt van... Nee. Hier, Gerry. Jullie hadden echt gedronken. Die miste nooit. Gerry mist Die mist nooit. Nee. Je schopt hier zuurbier. Hè? Ja, dat klopt. Jij wilde inlopen als spits. Ja. En je schopt je eigen... Achter tegen half jaar geblesseerd. Onder zijn knie. Als de penalty genomen is, kom je rechts als spits in beeld. Ja. En je neemt er één keer mee. Hier. Bom. Ja, die is toen lang uit. Die heeft een slechte zomer gehad toen. Ja. Maar ongekende situatie. Dat je toen als keeper in de spits mocht op profniveau, toch? Ja, ik vond het wel leuk. Ja, dat was het ook. Ja. Hein heeft heel veel geduld gehad. Dat heb ik altijd enorm gerespecteerd. Altijd zeer positief opgesteld. Ja. Toen hij bij ons kwam, was Gert Bals de eerste keeper. Hij heeft de tijd genomen en later resulteert in die 3-0. Nou, dan kun je blij zijn. Michels is daarna bondscoach geworden in 1974. Uiteraard. Duitsland, de finale niet gewonnen, de WK. 88. Maar we speelden wel het beste voetbal. We speelden het beste voetbal. Maar zoals je eerder zei, het gaat ook om de knikkers. En die kregen de Duitsers. Ja. In 88 niet. Toen kreeg Nederland de knikkers. En een man die er toen bij was Ronald Koeman. Die natuurlijk nu bondscoach is. En die heeft ook zo zijn herinneringen aan de bondscoach Rinus Michels. Ik heb er ooit wel een opmerking over gemaakt. Dat ik het gevoel had dat het een oudere man was. Maar toen was hij ook waarschijnlijk in die periode, toen bij het Nederlands, was hij misschien ook
iets in de 50 of iets verder in de 50. Dus ja, maar het oogde een ervarende, oudere man. Toen Ruud Gullit als aanvoerder Michels een cadeau gaf namens de selectie, een mooi horloge, toen kregen jullie een andere Rinus Michels te zien, hè? Ja, maar toen met de EK 88 was hij ouder. En was hij misschien ook wel iets menselijker naar zijn spelers toe. Maar hij had een geweldige humor. En hij kon ook wel sarcastisch zijn. Cynisme klonk hem ook niet vreemd in zijn oren. Maar hij had wel humor in opmerkingen wat hij had. En toen hij dat horloge kreeg, toen toonde hij ook wel wat emotie. Want hij had echt wel een klik met de groep in 88. En we hadden natuurlijk veel meegemaakt, toernooien en toen dat succes, ja, dat viel allemaal wel samen. En daar was hij natuurlijk een heel belangrijk onderdeel in. Ja, dat horloge van Rinus Michels. Ik had de eer daar enigszins bij te mogen zijn. En in het Ajax-museum is dat horloge er nog. Wat de spelers toen gaven aan Rinus Michels van het Nederlands elftal, veel dank. 1988. Dat is zijn erfenis die Ajax los van de enorme prijskast heeft nagelaten. Wat heeft hij jullie nagelaten, Rinus Michels? Ik heb een fantastische carrière gehad. Grotendeels ook door hem. Fantastische trainingen. Ja, dus wat wil je nog meer? En alles gewonnen. Hebben we nu nog wat aan de erfenis van Rinus Michels? Nou, ik heb respect voor wat hij heeft gedaan. En dat betekende iets toen in dat voetbal waar wij speelden, betekende dat veel. Hij heeft wat dat betreft een hele goede indruk gemaakt. Ja. Maar aan de andere kant had hij ook humor, hoor. Ja. Echt. En ik herinner me met de kerst dat we samen kwamen dan. En dan begon hij ineens te zingen, Droomland. Nou, daar stond hij daar. Ja, dat kon hij ook. Dat deed hij zo goed. Ja. En kijk, dat had hij ook. Ja, dus Amsterdamse bluff, maar ook Droomland. Dank jullie voor de verhalen, de herinneringen en soms de emoties. En ja, zoals gezegd, de man kon inderdaad zingen. Althans, dat nam hij zelf ook aan. Hij kon goed zingen, ja. Zelf. Nou, daar gaat hij. Ik ga je muziek maken. Als je mee wil zingen, dan kan, hè? Tuurlijk. Ja. Altijd. Somewhere the sun is shining. Somewhere the Dat is wel. sun.